Aanscoot is hier Gerrit Sandbergen. En dat is een hele belangrijke man in Burgum City. Want hij is voorzitter van de dorpsquiz Burgum. En ja, dat jeet Joen on. En vanmorgen zitten er al wat mededelingen. Ik op de socials. Dus ik verwacht je dat een heel soort mensen kan luisteren. Want misschien juist is nog een... Ik zie ik us, want de BM'ers doe ik maar. Oftewel mijn team. Maar tips of tricks. Maar voor de meesten die helemaal denken van... Ja, wie is Gerrit Sandbergen en dorpsquiz? Wat gaat er al je gebeuren in Burgum? Ja, nou, ik zal dus wat vertellen. En, nou, het eerste plank gaat net om mij, want we hebben maar een heel quizteam. En te jaren met het quizteam hebben wij het oude hier, 2 jaar eigenlijk, sinds de vorige editie. Want het is nou de 3e keer dat het uitgevierd wordt. Hebben wij werken aan een shockboek, het quizboek. En het zit vol met vragen en opdrachten. En Joen is het Safir. Dan je 30 teams hebben. Dus dat is een highscore. Zo vol hebben we nog nooit gewoon. Nee. En die nemen het elkaar op. En dat doen ze thuis. Dus iedereen, mijn pubquiz, dan ben je wend, zit je op hetzelfde plak. En dan speelt dan dat daar aan. Maar bij de dorpsquiz, om 4 woorden helpt Elsen in het boek op. Je naar huis daar en is daar met het team dwaande om dat boek terug te werken, Michael zeggen. Want het is werk. Het is net, je krijgt net cadeau. Nee. Nee. En de dorpsquiz, ik bedoel, het is de 3e editie volgens mij. Hè? De corona heeft er nog tussen zitten en het zo wat jij doet, maar ja, toen slag het net. Het is in deze tijd, want hier gebeurt het op meer plakken in het land? Ja, dat gebeurt op meer plakken. En Gerard Hendriksen, bent nou niet meer in Burgum, maar die hier dat eigenlijk wat afsjoen en die zei, dat ken jij ik wel. Nou, waarvan acte. Dus hij is ermee begonnen en we hebben dat stokje oernaam en ben trok in. Toen zijn we door het om het ier, want ja, het valt natuurlijk in het mij op een gameblik dan wordt het wat dreger om vragen te bedenken, want we hebben al 2 edities gehad, dus het laaghangende fruit, dat is er wel wat uit. Ja. Dus we moeten steeds wat meer bedenken en wat zou we deze keer? Je wil iedere keer wel weer wat nijs. Dus het wordt zeker wel op oren plakken. Wordt het wel dienen. In Friesland weet ik eigenlijk net zo goed. Maar, nou. Maar pubquiz hebben meestal wel idee bij. Dat ze van, nou ja, een pubquiz, dan gaat het natuurlijk vooral als een soort wist. Mm. Maar ja, Sint-Wurg met de AI en de computers en ja, de kisten. Maar dit ben eigenlijk ding die is net Google kist. Misschien als het heel... Dit is Google volgevorderen is dit. AI moeten we rekening mee houden. Want en dat zou op sommige punten best wel helpen kennen, denk ik. Maar als je alles maakt, hè, dus je gaat naar huis, je het quizboek maakt. Het quizboek komt ik op uw website te staan. burgermetdorpsquiz.nl. Dus ik zeg dat je een tante in Marokko hebt en die weet een soort hoe Burgum, dan kan je zeggen van yes, linkje naar het quizboek, help u eens even. Ja. Teams binnen ongeveer, wij adviseren ongeveer 15. 15 heeft toch al vol nodig. En online via WhatsApp en familie-apps, iedereen wordt inschakelen. Dus ik denk, de meesten die bij elkaar zitten is in, maar wat er online om hulplijnen nog inschakeld wordt, dat maakt die teams nog volle grutter. Ja. Ja, dus het is echt wel een makkelijk. Ja, ik heb zelf nog 1 keer meegediend en dat wie echt gewoon... Ja, keigaaf. Het klinkt net helemaal professioneel. Maar het is gewoon heel mooi om dat makkelijk te doen. Dus dat is in je ding. Meestal hebben... Maar het is echt wel oors. Hè? Dus het is net zozeer van... Nou ja, in welk jaar... Of misschien zit er zo'n soort vraag tussen. Maar wees nog van de vorige keer... Hier heb ik nog iets mooi verkeersquiz. Ja, dat we van tevoren weer een extra moment. Dat hebben we nou net. We hebben wel een livestream. Dus een live YouTube-uitsturing. En daar komen op gezette tijden komen er vragen voorbij. En van die vragen ben we naar verschillende sportclubs en oren. Ja, ik ken er net volle hoe ze vanzelf ben we wist om vragen op te nemen. Ja, je moet wel op je hoede wezen. Want iedereen van het quizteam, die worden in de supermarkt, die worden bij de Greentewijs quoten. En er wordt om hints vregen. Ja. Maar ja, zo makkelijk gaat dat net. Nee, maar toen weer die verkeersquiz. En Nigel Lieklema die had dat toen een verkeersexamen aannam. Dat weer vrij schrikbarend, de resultaten. Ja, nee, wat dat betreft, dat zou ik niet reden van de krimp waar ze kennen in de regio inderdaad. Maar hopelijk gaat iedereen sindsdien de verkeerskennis weer wat opspiekeren. Ja, dan weet ik wel de instinkers, hè. Maar ik heb er wel van geleerd. En dit hier,
dat is de blauwe hoen speelt wel een rol. Die zie ik steeds wel iets mijn voetafdrukken of misschien wat uitwerpselen. Ja, nou, wij kregen op een bepaald moment een telefoontje van de blauwe hoen die draaft door het dorp. Kwam daar wat mee. Dus nou, dat is het leuk dat mensen mij denken. En zo'n hoen, die schiet ik her en der del. Daar hebben we oude een weken ik op uw social media altijd in het team zijn van nou, kennen ze helemaal eens maaien, want dat zou best wel eens wat budgetten kennen van je. Maar ja, je weet het net, misschien het trek helemaal niks met maaien. Ja, het is echt de eerste televisieprogramma, hoe heet het? Zo'n televisieprogramma dat je denkt van, die zit in complot. Hoe heet dat? Denk je, de Mol. De Mol, ja. Hè? Wie is de Mol? Ja. Je krijgt eigenlijk wel wat molachtige tafereelen. Ja, liedbietje was je. En wij nou ik aankondigen van we komen op een radio. Dus ja, wij denken en hopen nou dat ik meestal zit te luisteren van de teams. En die wonen natuurlijk hints. Ja. En die hek wel. Ik heb nog geleerd op cursus, dan houd ik me stil. En dan zeg ik daar eens even. Ja, nou ja, ik zou, als ik nou in een team zit, zou ik zeggen van, nou, oefen je eens even mijn Spotify-code. Dus wat ben dat eigenlijk? De zo'n jongen was wat aan herkennen. Iets anders wat ik zeggen zou is, vraag 1.8. Is dit hier ik net een vogel? Dit is een beetje Radio Oranje, hè? Van waar de droppings binnen zijn klinkt het. Of allo. Maar ik 1.8 is dit hier net een vogel. En ik heb nog een laatste. Dat is mensen die een cursus QR-maatje die hebben. Of van plan binnen omdat het wan. Die heb ik een voorsprong, jong. Nou, dat is een kat in het bakje natuurlijk. We doen even een herhaling. Nee, we herhalen niks. Spotify-codes 1.8 is net een vogel en iets met QR-codes. Ja. Nou, dat is al... Maar ik heb alweer het idee als het zo zegt van de blauwe hoen en misschien is het al helemaal niks. Ik vertrouw dit voor geen meter. Nou. Maar we horen het... Hey, en je hebt hier even over je club zelf. Je bent maar een leuk team. Hè? En tenminste, dat denk ik, maar dat weet ik wel. We hebben toch eigenlijk gewoon nou een dik hier. Hè? Misschien wel 2 hier, maar een dik hier echt even in de running. Ja. Hè, want je moet echt even bijkomen naar zo'n editie. Ja. Dat weet ik van de vorige keer. En dan je vergaderen regelmatig. Je denkt steeds, hoe werkt het soms? Ja, er zit een organisatie achter, dat is gigantisch. Daar kan ik natuurlijk net te vol hoe zitten. Nee, maar wij binnen... het zit altijd een beetje in je achterhoofd. Dus we hebben een appgroep met elkaar. En elke keer dat we wat zien komen, en dat ken ik midden in juli wezen, dat we denken, hey, dit is een leuke vraag. Dan gooien we dat in die appgroep. En dan dat het Safir is, dan pakken we dat er weer bij. En dan hebben we al een mooie bron van inspiratie om een start mee te maken. Sommige dingen kom ik helemaal op eind. Dus ik kan wel verklappen dat ik nog wel wat werk en wat puzzel wordt om het in elkaar te zetten. Dus ja, zei je dat eigenlijk wat. En we hebben al je eigen discipline. Dus ieder brengt ik weer zijn eigen in. En een van die disciplines is overigens Simon Bosma is dus huismeteoroloog. Dus dus Piet Paulusma uit Jestemaart. En die houdt nou lettend de weermodellen in de gaten. Dus wij zien het niet wat naar boeten te zijn. Ik zeg, het waar is natuurlijk net helemaal optimaal. Dus het zou ik nog kennen dat we joen zeggen van nou een aantal buitenopdrachten, dat moet maar net maar dit waar. Maar dat zou een beetje bekennen hoe het ervoor staat. Nou wordt taai waar, maar het is net ideaal. Ja, dit is natuurlijk de opdracht die ik wist, neem een jute sek mee. Ja. Ja, nou, dan zou de logica zeggen, wij krijgen zo'n zaklooprace. Maar... Zaklooprace, hoe komt het daarbij? Ja, ik denk te simpel tocht. Ja, nee, dat is... ik denk te simpel tocht, hè. Maar goed, wij... op je heeft de kind meer. Dus dat is gebeurd. Hè? Ja. Dus de meest maar even van misschien voor een volgende editie. Nee, zeker. Ja. Nee. Dus, maar om 4 uur hel je de teamcaptains de opdracht op. En exact net een minuut later als al worden jong, dus 6 uur om aan de slag.
En er moet misschien nog bij dat oer 2 weken. En dan hebben we alles even Tuurlijk, naast jongen. ja, sorry, en ik hebben vergeet dan- het belangrijkste. Nou ja, oer 2 weken dan hebben we de uitslagen jongen. Ja, Nou zit iedereen thuis. En die zit of in een clubgebouw. Of die zit gewoon Gemeentehuis. gemeentehuis Ja, zit erbij. De voorsprong, brandweer, hè, de ikke. voorsprong, ja. Nou ja, precies het maar. En dus je zit qua teams los van elkaar. Nou hopen we wat trouwens. We hebben een livestream. En mensen kennen nou ik foto's naar je sturen. En die kunnen we in een livestream dan. Dus dan hopen we dat de teams wat opsturen. Dat ze een beetje bij elkaar zijn kennen. Ja. Antwoorden hebben we nou dekken vanzelfs. Ja. Maar dan hoe 2 weken, dan komen de teams al bij elkaar. En dan geven we de antwoorden bekend. Dat betekent ik dat joen komen er geen antwoorden online. Dus ik heb al van teams van vorige keer niet. Die zijn van ja, dan om 11 uur ik ook antwoorden zien en ik ook lekker sliepen. Nou, dat sliepen, dat kan pas zo 2 weken weer. Ja. Dan komt het antwoordenboek online. En dan komt ik de uitslag op dezelfde joen. En dan zijn we zien dat het team van vorig hier de wisselbeker horen mij. Ja, wie wint het alweer dan? De Hienstetutten. De Hienstetutten. Ja, Nou. ja. Wij wachten in spanning hoe inderdaad de 14 dagen is er een gezellige jong op een niet nader te noemen locatie in Burgum. En ik denk dat het chainplakken wordt, want had de 30 teams. Hè? Dan wordt dat heel wat mensen die het even om de hoeken steken. Ik weet nog van de vorige keer dat er toen een team was van 2 dames. Die ben daar licht door spannend van Rekkel ook. Ja, die ben krek weer bij om nou de volgende editie te gaan. Precies. Dus, Maar dan, nee, dat is, dan hij er echt, ik wil een workweek van Nederland om er terug te komen. Gerrit, wij zijn blij dat het even aanschoven in op deze droggedag. Gerrit Sandbergen namens de Dwarfsquiz Burgum. En alle deelnemers, Joen, break a leg, successen.